Martijn zegt dat ze van Brussel zijn. Oh. Hoepla! En met de nieuwe vuren, hè? Chin chin. Hey! Het jij is verliefd geweest? Ja. Ja, dat is het leukste gevoel ooit, hè? Oh my god, dat is zo knap. Je kunt toch toegeven dat hij knap is? Dat zou toch keihard raar zijn als ik dat zou zeggen. Ik val toch niet op jongens? Ça va? Ja. Waarom zeg je dan niks? Maar ik praat toch? Je praat toch, maar je zegt niks, hè? Wat wil je doen? Doodgaan. Als je mij nodig hebt nadat je bent doodgegaan, ik zit op het terras. Elias, wat is hier aan de hand? Ik ga eigenlijk wel wie dat ik ben. Als je nu gewoon in fucking Brussel waart gebleven, hè? Dat was dan nooit gebeurd! Alle mensen die ik graag zie bijgedaan. We maken allemaal wel eens fouten. Oh, jongen.